Ai Sranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden, voor een beter heden. Het is vandaag onze 75ste uitzending. En ja, ik mag trots zijn dus dat we zo ver zijn beland, 75 uitzendingen. En er volgen nog meer. Kijk lieve mensen, politiek Suriname die staat nu helemaal op zijn kop. Het is nu echt een brokkelbana wat er nu gespeeld wordt. Want u moet begrijpen, de verkiezingen die staan achter de deur. Nog slechts 10 maanden en dan zijn we weer zover. Dat Surinamers de gang zullen moeten gaan naar de stembus. En dan probeert men van alles te doen om de Surinaamse bevolking zover te krijgen dat ze weer als makkelammetjes achter ze heen gaan lopen om wederom hun stem op hun uit te brengen. Maar ik ga u één ding zeggen, desranama aiko opono. De go arki de vergadering voor jou, maar de no stem you. Dus je kan beginnen nat je woorzo sang omit you 25 mei 2020. Lieve mensen, ik heb vandaag Asha Mongra uitgenodigd. Waarom? Omdat ze arts is en we gaan merendeels over artsen praten. Goedenavond. Goedenavond Joyce. Alles goed? Goedenavond kijkers. Ja hoor, dankjewel. Oké, maar met de artsen gaat het op dit moment niet zo goed, want we weten dus dat er 50 artsen zijn gehaald vanuit Cuba om hier zogenaamd, tussen aanhalingstekens, te komen invallen. Want zoals Bouterse dat gezegd heeft op zijn persconferentie, is dus dat hij niet kan rekenen op de Surinaamse artsen, omdat ze merendeels geldwolven zijn, ze willen geld verdienen. Daarom heeft hij deze mensen hier naartoe gehaald om de gemeenschap te dienen. U bent arts, dus vraag 1 is, bent u ook zo'n geldwolf zoals dat gekenschetst wordt? En wat kunt u zeggen over de mensen die ze naar hier toe hebben gehaald om zogenaamd Surinaamse artsen te vervangen? Nou, om te beginnen natuurlijk de uitspraak van de president om op die manier in de media, zowel nationaal voor onze landgenoten als internationaal, dat hij op deze manier onze artsen, weet je, als beroepsgroep heeft gekwalificeerd, is zeer ernstig. Het is schandalig, het is onze president. En je zou dus verwachten tenminste dat de president in ieder geval ook naar buiten toe niet op die manier een beroepsgroep beledigt, gedisqualificeerd. Want de president houdt van voetbal, hoor ik. Dus voor een coach is het natuurlijk dat je je eigen hele voetbalteam disqualificeert en zegt dat de buitenlanders bezig zijn en beter zijn. Het vertrouwen in de artsen en de integriteit van de artsen in Suriname zijn hierdoor ernstig geschaad. En dat is tenminste zeer te betreuren voor de beroepsgroep, voor natuurlijk ik als arts ook. En dat betreuren we ten zeerste, dat is heel ernstig, dat is 1. Tweede is natuurlijk ook dat 50 Cubaanse artsen naar Suriname komen. De manier waarop. Je zou dus verwachten dat kijk, de beroepsgroep, tenminste gezondheidszorg, is een systeem. Net als onderwijs is het een systeem. Dat betekent, er zijn diverse schakels in een keten. Het is een gesloten systeem. Je hebt de arts, je hebt specialisten, je hebt ziekenhuis, je hebt apotheken, je hebt dus de röntgen, etc. Alles moet kunnen werken in een systeem. En daarvoor natuurlijk heb je opleidingen die eigenlijk door de Vereniging van Medici met volksgezondheid natuurlijk ook is afgestemd. En dan plotseling haal je uit je dolle kop, haal je dus 50 artsen uit het buitenland, Cubaanse artsen, waarvan we dus niet weten hoe ze gekwalificeerd zijn, etc. Breng je gewoon in een systeem. En dat is dus natuurlijk heel verkeerd. Het feit alleen maar al dat je dus bedenkt dat wanneer je dus ook artsen uit het buitenland zo brengt, zou je tenminste moeten kijken naar de kwaliteit en natuurlijk ook de vereniging, de beroepsgroep vragen in hoeverre kunnen deze artsen dus wel werken binnen ons systeem. Want het gaat om gezondheidszorg, hè? Dat moet je dus niet vergeten. Dat is dus niet gebeurd. 2. Je hebt dus in feite dat gezegd wordt door de minister van Volksgezondheid. Ja, die heeft een grote blunder gemaakt natuurlijk. Om aan te geven met statistieken
dat 0,8% op de 10.000 artsen dat we hier nodig hebben, et cetera, of hier hebben. In ieder geval heeft hij een grote blunder gemaakt. Het is ernstig dat een minister van Volksgezondheid niet op de hoogte is, één, over het aantal artsen die we hebben, en ten tweede, dat je dus statistisch ook nog zo'n grote blunder maakt. Kijk, het is een medische gezondheidszorg heeft te maken met wetenschap. Het is jammer, kijk, in feite mag je misschien die minister niet eens op die manier kwalijk nemen. Degene die hem daar plaatst, zou je eerder moeten kwalijk nemen, omdat zo'n minister moet tenminste beleid kunnen hebben, een visie kunnen hebben, ontwikkelingsvisie, ook bij betrekking tot de gezondheidszorg. En natuurlijk wetenschappelijk, als je uitspraak doet, moet je weten dat je dat moet kunnen staven. Met facts en figures moet je dat kunnen doen. Maar dat gebeurt dus niet. Dat is dus een zeer kwalijke zaak. En een andere is natuurlijk de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Toch? Ik bedoel, wetenschap komt er niet voor. Die maakt daar een planning om op een gegeven moment plotseling te zeggen de numerus fixus van 60 artsen die toegelaten worden en fysiotherapeuten, die gaat terug naar 20. Op grond waarvan heb je dat gebaseerd? Heb je wetenschappelijk onderzoek gedaan om te zeggen van hé, ik heb onderzoek gedaan met alle actoren, bla bla bla. We hebben dus gekeken van dit is eigenlijk, hier komt dit eruit, et cetera. Je zegt van er is dus 70 artsen die kunnen dus niet doorstromen. En dan zeg je dus, ik ga 20 nu doorlaten, dan kan er 70. Heb je met degene die de mensen moet opleiden, waar er opstopping is, heb je met de specialisten gesproken? Heb je het probleem aangekaart? Ja? Heb je erover gekeken van wat is de planning voor de toekomst, hoeveel artsen moeten gaan? Er is niks aan wetenschap gedaan, wetenschappelijk onderzoek. En met de actoren, om te kijken hoe je een probleem oplost. En je komt van de een op andere moment, zit je een heleboel jonge mensen die willen studeren, die arts willen worden. Zet je gewoon daar een stap voor. Onberekend, gewoon uit het niks. En gelukkig is de president daarna weer erin gekomen en zegt van luister, het wordt weer 60. Dit is een begin play. Zo ga je niet om met een instituut als gezondheidszorg. Dat je op een gegeven moment zegt, dit doe ik niet, morgen stop ik, dat doe ik dat. Dat is heel ernstig. Dus wat dat betreft is het ten eerste af te keuren. En als je zegt van luister, als ik een geldwolf ben. Nou, ik ben een huisarts. Ja, en ik heb dus een bedrijf ook. Mijn huisartsenpraktijk. En als ik een geldwolf zou zijn, zou ik in feite al lang moeten stoppen. Simpelweg, de kosten zijn hoog geworden, net als alle bedrijven. En daartegenover krijg je nog meer dingen dat men gaat zeggen, bijvoorbeeld de assistenten of mensen die bij je werken. Dan moet je dus volgens het contract van de president, dan moet je dus eigenlijk dit betalen, je moet dat betalen, je moet dat betalen. Nou, als je meer assistenten hebt, dat ken je niet. Alle voorzieningen zijn dus omhoog gegaan. We worden eind van de maand krijgen we geen salaris. Dus eind van de maand ben ik net als hoefdraad, moet ik elke keer gaan lenen. Om dan mijn personeel tenminste te kunnen betalen. Toch? En daarna krijg je natuurlijk in de tussentijd het televisie afgesloten, dit en dat. In ieder geval krijg je dus als huisarts die een bedrijf heeft, is het heel moeilijk voor ons. En als we geldwolven waren, waren we al lang gestopt. Dus dat is in ieder geval één waar ik denk dat de president niet weet waarover hij praat. Erger nog, als je zou moeten denken aan de specialisten die in ziekenhuizen werken. Toch, dat is ook zoiets, het lijkt bijna op houden dief. Ze moeten maar eens een keertje gaan, en ik denk dat de Vereniging van Medici daarin beter moet uitkomen om het volk uit te leggen hoeveel achterstand er is om specialisten te betalen. Dus je verleent je diensten, toch, tenminste ook voor het klinische deel. Weet u hoe lang specialisten niet betaald worden? En men gaat door om te werken. Als we het hebben over humanitair, de minister van Onderwijs praat over human, toch? Humanitair bezig zijn, toch? In een andere setting, als mensen 1 of 2 maanden hun geld niet krijgen, wat doen ze? Ze staken. Deze specialisten gaan door om te werken. Daarna zijn er declaraties die ze indienen, toch? Bij SZF, etc. Moeten ze maar iets duidelijk naar buiten brengen wat er gebeurt. Ze werken en dan zijn er 1001 redenen waarom ze geen geld krijgen. En dan blijven ze maar doorgaan. Wanneer je diensten verleent en je krijgt daarvoor geen geld, dat is zeer ernstig. En dan word je daar bovenop nog, dus je betaalt die mensen niet hun geld en dan ga je ze ook nog geldwolven noemen. Dus dat is heel ernstig. Het feit alleen maar ook natuurlijk dat er Cubaanse artsen komen, het systeem. Daar moeten we praten, mensenrechten, dat is toch wel voor ons belangrijk. Suriname is aangesloten aan een heleboel van die internationale organisaties. De Cubaanse artsen, dat is dus een exportproduct, toch, zoals dat ook bekend is van Cuba. En dan moeten we natuurlijk bij onszelf te raden gaan we ons hieraan ook schuldig maken. Toch, want in feite is het dat mensen
mensen worden afgeleverd hier tegen betaling, waarbij ze dus een deel krijgen en de rest gaat naar de staat. Toch? Ik bedoel, we hebben over allerlei vormen van traffic, mensen traffic, et cetera. Maar dit is eigenlijk een human en medical trafficking waarmee we te maken krijgen in Suriname. En dan moeten we ons afvragen, willen we als land dit toestaan, dat we ook hier aan meewerken? Voor exploratie van artsen die in feite maar een deel van het bedrag krijgen waarvoor ze gaan werken. Dus kijk, ze zeggen er is geen geld, toch? Ja. Het land heeft geen geld, zelfs je eigen geld kan je niet opnemen. Om maar niet te praten over het land zoals men zegt, money no day. Maar if money no day, dan hoe haal je dan 50 Cubaanse artsen hier naartoe? Je gaat ze moeten betalen, want ze zijn niet pro deo naar hier gekomen, toch? Ja. Je gaat ze moeten betalen en net wat je zegt, een deel gaat ook naar het land. Nou, van waar gaan ze dat geld halen dan? Heb je een idee? Ja, en het erge, nee, ik weet het niet. Maar in ieder geval, als we kijken naar het kostenplaatje wat ons wordt voorgehouden, door de minister van Onderwijs, et cetera, is ook expliciet aan hem gevraagd tijdens de persconferentie van hoeveel gaat het ons kosten. En hij zegt dat we zijn er nog niet uit. Hij en minister Hoefdra die gaan nog naar Cuba gaan om te gaan praten. Ik bedoel, dat betekent dat je totaal geen indruk hebt van het budget. Je laat de mensen hier komen, dan ga je daarna praten over wat het me gaat kosten. Wie werkt nou zo? Toch? En de kosten die gegeven zijn, ik begreep $800. En dan heb je dat transport, huisvesting, allerlei andere dingen zijn erbij in het pakket die eigenlijk aan zo'n arts gegeven wordt. Maar wat we ons ook moeten afvragen, er gaat ook een deel, toch, want het zijn exportproducten naar de Cubaanse staat. Wordt dat ook niet de SRD betaald, denk ik. Dus we moeten ons afvragen hoeveel $, zal betaald worden aan de staat Cuba voor deze artsen en hoeveel wij hier kwijt zijn. Immers, onze ondernemers in Suriname, die hebben geen $, die krijgen het niet om in ons land te produceren, om onze economie in stand te houden. En wat, ik bedoel, in hemelsnaam, hoe kom je erbij om dan op deze manier voor het geld dat we niet hebben, dat je dit nog gaat doen om Cubaanse artsen, weet je, of tenminste voor hun $, te gaan geven aan de staat, et cetera. Ja toch, dat doe je niet. Wat voor planning is dit? Had dat geld dat je dan denkt te hebben, besteed aan je eigen artsen. Er zijn studenten die moeten afstuderen. Faciliteer hun. Toch? Geef hun dat geld dat ze eigenlijk ook voor hunzelf, dat ze iets kunnen opzetten en als je ze naar het binnenland wil laten gaan, prima. Ga dan zorgen voor faciliteiten voor hun in het binnenland. Zorg dat ze huisvesting hebben. Ik bedoel, kijk maar hoe vaak we hebben gehoord toch, dat onderwijs et cetera zijn gegaan. In kapotte huizen, weet je wel, moeten zijn open ramen et cetera. Dat gaat niemand kunnen. Dus ik bedoel, zorg ervoor en tenminste moet men ook nog kunnen aangeven. Is er werkelijk, wat men zegt dat, is het bewezen dat artsen niet naar het binnenland gaan? Indien ze niet naar het binnenland gaan, waarom willen ze niet naar het binnenland gaan? Als het geargumenteerd is dat ze om de huizen et cetera of allerlei faciliteiten die zijn, wat heb je gedaan om dat probleem op te lossen? Dan heb je tenminste structureel bezig geweest. Maar ja, kijk, om de laatste vraag, want de tijd gaat zo snel. Kijk, in feite heeft de president helemaal geen poot om op te staan. Weet je waarom ik dat zeg? Kijk, hij schreeuwt uit volle borst, zegt als het aan hem lag, had hij in plaats van die 500 artsen naar hier gebracht. Want net zoals ik eerder zei, want de artsen van Suriname, nou money they want Mickey. Maar luister nou, hebben de artsen schuld? Want je hebt toch een speciale zending, een medische zending, die naar het binnenland moet gaan. Kan je dan daarvoor de artsen die hier te landen werken, daarvoor een invul aanduiden? Nee, maar dat is juist te maken met planning. Ja toch? Er was dus ook een systeem, de medische zending die zorgde voor het binnenland. We hebben de RGD-artsen, genoeg begreep ik ook, er zijn genoeg RGD-artsen. Dat systeem is er. Toch? En alleen krijg je dat de medische zending, ga daarvoor mensen weer inzetten, leid daarvoor weer artsen op. Toch? Want dat de medische zending functioneerde al die tijd, maar natuurlijk, je moet weten, het is politieke tijd en ik denk dat in ieder geval de president natuurlijk denkt ook aan eigen voordelen. Want 4 jaar lang heeft hij geslapen. Het laatste was in 2014, dat vlak voor de verkiezingen kreeg je dat Sinterklaaswijs wordt eigenlijk worden allerlei kaartjes uitgedeeld voor verzekerden.
En direct na de verkiezing wordt alles weer ingetrokken. Dus voor de verkiezing nu moet het binnenland horen van we gaan artsen naar jullie toe sturen. Ik denk dat het allemaal eigenlijk meer te maken heeft met andere belangen. Maar wat hij niet weet, dat hij de gezondheidszorg ernstig schade toebrengt. En ik zou hem adviseren om in ieder geval de minister van Volksgezondheid en de minister van Onderwijs om werkelijk te denken als je deze mensen nog daar moet laten. Want ook de opmerkingen van de minister van Onderwijs om te zeggen dat artsen robotten zijn en dat ze dus geen communicatieve vaardigheden hebben en humanitair kunnen zijn, dat is in feite voor een minister die ook nog psychologisch vraagt je af, waarmee heb je te maken? En dan heeft het over communicatie. Ik bedoel, daarover praten wij altijd, hoe gaan deze Cubanen communiceren? Dus wij kunnen niet goed communiceren. Hoe gaan de Cubanen kunnen communiceren met de mensen? Dus ik denk dat die totaal niet weet wat er eigenlijk allemaal gebeurt in de gezondheidszorg. Of überhaupt, wat communicatie betreft, mag ze eeuwig, denk ik, als psycholoog komt ze ernstig tekort. Oké, Asja, heel hartelijk dank voor je komst hier en de uitleg naar de samenleving toe. Trouwens, de VMS heeft ook inmiddels al een brief geschreven en gestuurd naar de apothekers. Dus dat ze ook aan de president moeten gaan vragen, zeg, in welke taal gaan die recepten worden uitgeschreven, net wat je zegt. Maar we zullen kijken wat er allemaal gebeurt. We weten het al, dat deze president, het is net wanneer je achter de ezel staat dat je een schot verwacht. Dus dat zijn zo van die dingen van deze president. Maar ja, lieve mensen, we leven in Brokobana tijd, verkiezingstijd, dus we kunnen van alles verwachten. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn. Ik zou zeggen, een hele fijne kijkavond verder en tot een volgende keer. Bye bye. Hai strana